Hallo allemaal, ik ben Mark Boonstra, ik ben bastrombonist van Philharmonie Zuid-Nederland en ik ga jullie wat dingen uitleggen over hoe ik muziek maak en hoe ik mijn trombone bespeel. We kennen allemaal wel ontzettend veel oefeningen op de trombone. Die ken je misschien van je eigen les of misschien ben je een keer bij een les geweest. Wij gaan door het hele land heen en we geven workshops hoe je dit nou precies doet op zo'n instrument. Want voordat we aan muziek toekomen op de trombone moeten we natuurlijk het instrument leren beheersen. We beginnen even met de verschillende natuurtonen, mooie lipbindingen. Zoek er gewoon 3 uit en ga een beetje op en neer. Wissel legato en staccato af. Ik doe dat even voor. Of eentje hoger. Of nog eentje hoger. En je kan dat natuurlijk in verschillende tempo's doen. En je kan het natuurlijk op al je posities doen. En als je nu zelf problemen hebt om dat juist heel snel te doen, dan heb ik daar een paar verschillende oefeningen voor. Mij is altijd verteld hoe je bepaalde dingen vooral niet moet doen. Bijvoorbeeld duwen tegen je lippen aan, dat je goed moet doorblazen, al dit soort dingen. Ik vertel jullie liever hoe ik het zelf ervaar, hoe ik dat doe. Dus niet vooral wat je niet moet doen, maar wat ik eigenlijk aan het doen ben op het moment dat ik van de ene naar de andere natuurtoon ga. Om dat te laten zien, speel ik een toon en haal ik gewoon mijn trombone weg. En dan zul je zien wat er gebeurt. Dus eigenlijk blaas ik gewoon door mijn instrument heen en de toon ontstaat. Wat moet ik doen om een andere natuurtoon te krijgen? Nou, ik speel een andere natuurtoon en dan doe ik hetzelfde. Blaas ik ook er gewoon doorheen. Maar misschien hoor je dat wel, ik blaas een klein beetje sneller. En als ik dat dus afwissel, langzaam blazen, sneller blazen, dan krijg ik de andere natuurtoon. Of bijvoorbeeld een hele hoge toon. Om sneller te blazen kun je 2 manieren doen. Op 2 verschillende manieren kun je sneller blazen. Manier 1 is met je embouchure. Je maakt je embouchure kleiner. De tweede manier is wat meer gas geven. Vanuit je longen wat sneller blazen. Daarvoor gebruik ik ademsteun. Daar vertel ik zo meteen nog een beetje over. Eerst terug naar de natuurtonen. Probeer eens een keer te blazen. Je haalt hem weg en je doet dan een andere natuurtoon. Zo leer je eigen lichaam hoe snel je moet blazen. Ik doe dat voor. Nu leer je eigen lichaam hoe hard je moet blazen om de verschillende tonen te krijgen. Dan probeer je dat aan elkaar te doen.
dan weet je lichaam hoe hij het moet doen. En als hij weet hoe hij het moet doen, kan je het ook heel snel. Wat ik ook altijd doe, is bij lage tonen geef ik een beetje meer lucht en bij hoge tonen geef ik een beetje minder lucht. Vroeger is mij altijd gezegd, blaas goed door naar die hoge tonen en dan klinkt er dit. Dan duw je door de toon heen. Vind ik niet zo mooi muzikaal klinken. Ik vind altijd lage noten klinken een beetje voller, denk maar aan de contrabas. En de hoge tonen klinken zoals een viool, een beetje slanker. Ik had het zo net al even over ademsteun. Wat is ademsteun? Dat is best wel een lastig woord, maar wat heel veel gebruikt wordt. Ademsteun vind ik eigenlijk is gewoon alles wat je moet weten om de lucht te controleren. Dus dat kan zijn harder blazen, zachter blazen, verder weg blazen of misschien heel zacht blazen. Het is van allerlei verschillende manieren kun je blazen. We hebben daar een hele mooie spiergroep zitten, die zit in je buik verscholen. Om die even tevoorschijn te toveren, gaan we even kuchen. Je pakt je vinger en die zet je een klein stukje onder je navel en dan prik je gewoon in je buik. Bij mij zit er wel een beetje vet, ik weet niet bij jou, maar je prikt er maar gewoon een beetje in en dan kuch je gewoon een keer. Zo zie je wel, mijn vinger wordt naar buiten gedrukt omdat die spiergroep zich aanspant. Maar als je goed kijkt naar mijn buik, die gaat naar binnen. En omdat die buik naar binnen gaat, wordt al die ingewanden worden een beetje in elkaar gedrukt en vliegt de lucht naar buiten. Dus kuchen, wordt die spiergroep goed gebruikt. En als je die spiergroep goed gebruikt, heb je veel ademsteun om heel hard en ook heel hoog te blazen. Dus oefen dat goed. Eerst even kuchen, dan goed uitblazen. Met dezelfde groepen. En doe dat maar op je trombone. Dan kun je lekker hard en lekker hoog. Dus probeer dat goed te oefenen. Eerst kuchen, dan blazen en dan op je instrument. Zo kun je dus ook veel meer controle krijgen over die natuurbindingen, over veel hoger en lager register. En wat doe ik nou bij zo'n hoge toon? Met mijn lucht. Niet te veel knijpen met mijn lippen. Als ik te veel knijp met mijn lippen, dan krijg ik allemaal spanning hier. Ik blijf gewoon doorblazen. Maar wel heel snel en heel ver weg blazen. Maar ik blijf altijd gewoon uitblazen door het instrument heen. Ik doe dat nog een keer. Goed, we hebben het gehad over ademsteun en over lipbindingen. Wat natuurlijk op de trombone ook heel erg belangrijk is, is de schuif. Hoe moet je nu precies schuiven? Mij is altijd geleerd, zo laat mogelijk, zo snel mogelijk. En dan was het toch altijd gokken, ja maar wanneer dan? Zo laat mogelijk en ik moest wachten tot de volgende noot. Wat ik mezelf heb eigen gemaakt van precies het juiste moment op te schuiven, is eigenlijk omgedraaid. Dus het moment dat ik een noot speel, dat is het moment dat ik aankom met mijn schuif. Dus als ik een noot speel, kom ik aan met mijn schuif en dan speel ik de noot. Ik doe dat een keer voor. Ik speel een lage C. Dus ik gooi hem naar de C, ik kom stop op een C en ik speel de C. En als ik dat nou bij alle tonen doe, dan heb ik de perfecte moment om te schuiven en de perfecte snelheid.
Dus niet eerst klaarzetten, maar aankomen, gelijk spelen. Want als je namelijk legato speelt of tenuto, waar de noten aan elkaar vastzitten, dan heb je die tijd niet. Zo leer je makkelijk schuiven, dus gooi hem naar de positie en speel gelijk de noot. Nu speelde ik natuurlijk net een toonladder. Altijd vervelend te doen om de toonladders. Zelf vond ik dat ook altijd heel vervelend, want ik leerde ze vanaf bladmuziek. Dat is voor heel veel mensen een grote handicap, want je moet leren spelen met kruisen en met mollen. Daarom als trombonist speel ik liever armladders. Zo noem ik ze maar even. En dat is eigenlijk, elke toonladder is opgebouwd uit 2 groepjes van 4, 2 hele tonen en een halve toon. Heel ingewikkeld verhaal, maar eigenlijk is het gewoon een reeks van getallen. 6, 4, 2, 1. Daar komt hij. En als ik die gewoon een paar keer heen en weer doe, dan train ik mijn arm en train ik de toonladders. En als ik dat op een andere natuurtoon doe, zo leer ik heel makkelijk de toonladders. En probeer ze dus gewoon zo te onthouden. Denk gewoon in armladders. Stap 2 is natuurlijk om ze op andere tonen te beginnen. Begin altijd met 2 hele tonen en dan een halve. Dus even goed uitzoeken. Ik begin nu op de 5e positie. Of een andere natuurtoon. En als je weer samen achter elkaar speelt, heb je weer een nieuwe toonladder. Het is even puzzelen, maar dan kun je al de toonladder. Met wel liefst 6 kruisen. Dan hebben we nog een andere techniek die we goed moeten oefenen. Dat is namelijk de tong. Hoe oefenen we de tong? We kunnen op 2 manieren de trombone aanzetten. Manier 1 is, we blazen door het instrument en we hakken de lucht in stukjes met onze tong. Ik doe dat een keer voor. Hoe klinkt dat op een trombone? Dat is de eerste manier. Zo ontspannen mogelijk de tong en gebruik niet je kaak. We gebruiken meestal met koperblazen de letter T. Of misschien liever wel de letter D. Ik doe dat een keer voor met mijn stem. Dus ik maak de toon en ik hak hem in stukjes met mijn tong. A da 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 da. Dus oefen goed met je stem. Eerst a da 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 da. Zorg dat je kaak niet mee beweegt en doe het dan op instrument. De tweede manier om een noot aan te zetten is gewoon opnieuw blazen. Hier gebruiken we weer elke keer opnieuw de ademsteun. Dus oefen nog even het kuchen. Maar als we naar de muziek gaan,
gebruik ik vaak een variatie tussen de twee manieren. Dus en met je tong aanzetten en met je lucht aanzetten. Als ik alleen met mijn tong zou aanzetten, dan klinkt het zo. Als ik alleen met mijn lucht zou aanzetten, dan klinkt het zo. En de combinatie klinkt het zo. En zo krijg ik controle over de ademsteun, over de techniek met mijn tong, maar vooral over de muziek. Wil ik kort spelen, wil ik breed spelen, wil ik verend spelen, dan komen we toe aan de muziek. Dus dat is heel belangrijk. Wat ook belangrijk is in de muziek, is natuurlijk zuiver spelen. Wat is nu precies zuiver spelen? Ik dacht vroeger altijd, daar moet je mee geboren worden als je hoort of dat je te hoog of te laag bent. Dat is helemaal niet zo, dat kun je gewoon trainen. Nu moet ik dat natuurlijk thuis trainen. Maar hoe kan ik nou met iemand zuiver spelen als diegene er niet is? Daarvoor heb ik een klein hulpmiddel. Wat je daarvoor nodig hebt, is een metronoom of een telefoon die een strakke toon aangeeft. Ik pak hem er even bij. Hij geeft een mooie toon aan. Met die toon ga ik samen spelen. Ik probeer hem op dezelfde toon te krijgen als het instrumentje. Maar ik ga dan ook de hele toonladder afspelen. Ik speel verschillende tonen. Luister maar. Als ik zo'n beetje vals zou spelen, dan hoor je dit. Dan hebben de twee tonen eigenlijk zo'n beetje een ruzie. Probeer ze helemaal harmonieus hetzelfde te laten klinken. Dat is ook voor de verschillende tonen. Dat is natuurlijk een stukje lastiger. Sommige zijn wat makkelijker, sommige zijn moeilijker. Een makkelijke is de kwint spelen. Dus dit is de bes. Ik speel de kwint. Of de kwart. Of de terts, die moet altijd een beetje lager. Wat je natuurlijk ook kunt doen, dit is een hele vervelende toon, maar vraag gewoon een vriendje of vriendinnetje om met jou datzelfde spelletje te doen. De ene speelt één enkele toon en de andere speelt alle andere tonen van de toonladder. Oké, een andere oefening, voordat we naar muziek maken over kunnen gaan, is het spelen op het mondstuk. Er is veel discussie of dat nu goed is of slecht is. Ik vind het vooral leuk om te doen en het traint vooral mijn oren. Dat is wel heel erg belangrijk in de muziek, dat je je oren traint. Zonder hulp van je intonatie van je instrument moet je zelf de toonhoogte maken. Wat je vooral niet moet doen met het mondstuk is te geknepen blazen met je lippen. Ook hiervoor geldt, ik denk nog even terug aan de eerste oefening. Je moet er gewoon doorheen blazen. Dus ga niet heel erg met je lippen knijpen. Want dat klinkt namelijk niet zo mooi op het instrument. Lekker ontspannen door het instrument heen blazen. Dat geldt ook voor het mondstuk. Als ik hem dan op mijn lippen zet, dan klinkt er een ontspannen toon met heel erg veel ruis.
Dat is juist goed. Als je dat op je instrument doet, dan heb je lekker veel ruis in de bus, maar niet in je instrument. Dan is natuurlijk weer het saaien van de toonladders. Dus wat doe je dan? Je pakt gewoon je solostuk of je etude, je speelt het een keertje, doe een klein stukje en doe het daarna op je mondstuk. Ik gebruikte nu mijn tong om te articuleren, maar je kunt ook je tong helemaal weglaten. Zo krijg je goed controle over al je spieren in je embouchure, maar vooral ook je lucht. Blaas goed door, volg de melodie met je lucht. Elke keer op zoek naar de ademsteun en de goede luchtsnelheid van de toner. Als ik mijn mondstuk weghaal, dan klinkt het. Dus voor de hoge tonen, een beetje verder wegblazen, maar vergeet niet, een beetje gas terug. Nu zijn we bijna aangekomen tot de muziek. Wat maakt muziek nu juist zo leuk, is natuurlijk dat we uiteindelijk samen spelen met vrienden en vriendinnen voor het publiek. Om dat echt leuk en goed te doen, is het vooral belangrijk natuurlijk dat je regelmatig oefent. Dat de spieren gewend raken aan het instrument en dat je vooral je oren goed getraind hebt, dat je weet wat je moet spelen en dat je zuiver en tegelijk met je collega's kunt spelen. Dus het is erg belangrijk om gewoon elke dag even te blazen, ook al is het maar 10 minuten, of soms heb je het helemaal te pakken, hou je wel een uur vol. Dus het is belangrijk om thuis veel te oefenen, vaak het instrument te raken. Dus op het moment dat je gaat repeteren, dat je helemaal in vorm bent, en zeker als je concert hebt voor het publiek. Zet hem allemaal op met oefeningen, blijf lekker studeren en pak lekker muziek erbij. Doe het op je mondstuk, doe het op je instrument en probeer van alles uit. Veel plezier!